Dag dames en heren, van harte welkom weer bij Allotria TV. Het programma wat de gezelligheid terugbrengt. En vandaag hebben we weer een heel leuk uitstapje voor u. Maastricht heet de rivieren, de Maas, de Jeker en de Kanjel. De Kanjel ontspringt, je weet het, bij Mariawaard en gaat dan via enerzijds Borgharen en anderzijds Itteren in de Maas. Vandaag hebben we het over de Jeker, ofwel de Neker, wie ze op zijn Pieter zeggen. De Jeker die ontspringt in Lens-Saint-Gervais, en dat ligt vlakbij Luik, en op pakweg 55 kilometer dan stroomt ze in de Maas. Veer gaan vandaag de Jeker volgen vanaf de grens, dat is bij Kandus, tot aan de grens van Maastricht, en dat is ongeveer bij de Tapijnkazerne. Het zijn een beetje verstilde beelden, schoon rustige beelden, en daarom hebben we ook een rustig muziekje erbij gepakt. Veel plezier bij deze korte tocht langs de Jeker door het Jekerdal.